bhfuil fesach na thuirmín dú? Dúre. Dunoon Eagalach. Oh, wow, maar we gaan een naar goede skieler. Maar je stond dat klukjes na, en maybe a favor so in je voor. Als je nu weer klukjes vet uit de hietje, ik zie de hacker met zijn wie. Hoe zie ik nou eigenlijk echt geniaal? Je doet je een is gehaast, en ik zie naar gezien op is. Ach, ga Jean Parsjes kutrumige. Ach, vaak je daar. Kwijt die schieder film ha. Ja, zo wel zien. Ik heb me huisje nu weer aan het gooien. Gooien? Ik heb je aan het gooien. Ciao. En deze is het. Bon gamer. Is dat? Van gamer? Ís mar ha fesaú féimse le coinneach ag an éis uisce ar sanna chuirst a bhrína chuúb ha siúd atáise chuúb anéis. Gaat je filmen? Serge, ga in Sha! Amy! Wat hangt er hier? Jason Daljenov. Gaan jou met bulkinzag? Ik ga rustig in de jenzak. Ik wil veel maken in eerst uskerusje. Tekent me ha? Okay, sinne, has sin na dóiachi.